Nou, goeie. Ja, goeiedag. Ah, goeie. Waar ben je met waan? Liefst. Waar ben je met waan? Wij zijn op het schilderen hier, hè, bij het Jergen natuurlijk. 1,5 meter. Als vrijwilligers. Ja. Al die mensen en zo, denk ik wel alle, die net meer aan het werk zijn. Dus wat dat betreft hebben we de tijd. Ja. En dit mag echt gebeuren, hè. Ja? Ja, het is er echt ontdaan. Dit slag het heel goed met deze heren. Ja, ik zit nog wel een beetje. Ja, dat kan Vakwerk, hè? Ja? Ja, tuurlijk. Dat was dan die pet, denk ik, ja? Want er was een knoeiker op straat. Ja, dat maakt er niks uit, joh. Maar ja, hoe is het nou? Want er is geen chance meer, of wel? Nee, dat hebben we net, nee. Dat doen we niet. Wij maken zich een beroep, tenminste dat doen wij thuis, van kerkdienst gemist. En dan, ja, dan kun je kiezen bijvoorbeeld, dan krijg je wat te organiseren. Uw eigen predikant zegt maar, die maken een soort oordenking. En die komen dan bij de mensen op een mail te staan. En die kunnen we dan ook jaren. En dan showen we hem ook. Dus dat is op zich wel best, ja? Ja. Ja, maar we hebben wel van plan om per 1 juli proberen we op te starten. Ja, hè? Ja. Maar we hadden eerst hier een begrafenis aan en dan ben je met 30 mensen ben je in de kerken. En dan, dus in de kerken is het wel prima, maar we hebben hier een lietse hal. En dat jouwt dan problemen. Hè? En de meesten naar de wc's. En als wij de kerkdiensten opstarten, dan is maar de hele gemeente. Een wazendienst en met de oren helpt de middendienst. Dat is het doel eigenlijk. Maar ja, dan moet je tussen, als de eerste dienst rest had, moet je alles weer ontsmetten. Dus Ja. er komt nogal wat op je paard. Ja. Maar even jongen, maar even net jongen. Want mensen ja, met de adem en zo. Dus dat is... Maar we gaan erom te wel in het Ja. gebouw, ja? Maar zeggen Ja. dit is dus gemeente net meer, dus we kunnen wel wat scoren met stroom. Ja. Dat is wel makkelijk. Maar het is dan toch prettiger zeg maar, om mij ook al uit te beleven als alleen nog thuis voor de Nou, voor ja. internet. Ja, dat is natuurlijk het punt, hè. Waar mensen een beetje mee zitten. Wat doe je ermee, hè? Komt er straks, sloept er net een gewoonte in om, voor sommige mensen misschien te zeggen, jongens, ik vind het wel mooi zo. Ik ken wel maar 1 keer taal, of ik ken net meer een kerken taal, of Ja. dan ben ik er net zo bang voor, ja. Maar toch is het iets wat wel speelt natuurlijk. Andere mensen zullen misschien net komen. Nee. Die Wij- zeggen wij van, zijn op zich- ja, Wij hebben op zich wel redelijk trouwe kerkgangers, ja, ja. ja. Dat is punt net, maar ja, er zullen best mensen wezen die misschien dan toch wat minder komen of zoiets. Ja. Wil je ook even op het druppel laten vliegen? Ja, maar er was toch net een jas aan, dus die staan zijn jas aan net. Oké. Wat wij doen, dat is, ja, we bellen aan protten. Naar de mensen daar. Even een praatje met je, even even van, hey, hoe gaat het? Nou, dat gaat prima. Sommigen die hadden het gevoel dat ze meer contact hadden, dan daarvoor. Ja. Ja. Dus we denken, ja, we matten wat meer om als je een gemeente binnen en je vindt dat belangrijk, dan mag je echt een beetje om naar denken. Dus dat is wel heel erg leuk, eigenlijk. Dat is dan weer het positieve van Dat, deze tijd. dat ja. is heel erg positief. Ja. Ja. Ja, ooit weer wij op vakantie geweest, dan weer wel 4 fort west, het zie je 12 weken fort en ja, nou bloos thuis. Nou ben we weer aan het schilderen. Ja. Ja, maar dat is een voordeel, ja? Ja. Ja, En dan weer er waarschijnlijk volle minder gebeuren, maar dan wist je net best. nee, dat is exact. Maar komt het duur nog al? Of, Nee, hoe, nee, het moet net al. Hè. Toen is je weer weer. Oh. En dan kan de zijkant die kan we afschilderen. Misschien Jood nog een beetje plamuren. Zo. En dan kan hem oren meesken of wij gaan daar zelf bezig. En samen maken we gewoon stapjes. Ja. Dat wanneer oren meesken komen, dat ze weer verder kennen. En dan ziet het de aas weer als naai uit. Nou, Oh, dat- is optimistisch.